Kiki en Bouke. Daisy, Peach, Spidey, Glendy en Mario. Ja, heeft hem. Hij zit er alleen. Hij zit er alleen. Dan zal ik even. Goed zo, Peach. Ja. Even kijken, jongen. Ja, hebben ze. 3, 2, 1, 6. En dat is een merkje. Zal ik dat? Is dat een goeie? Ja. En wat zitten er voor kleurtjes aan? Helemaal niks, hè? Nou, deze hand op het begin 3 witte haren, maar die zie ik niet meer. Omdat hij dit denk ik net heel grappig vindt. En dan gaat het net vet. Nee, en dan doet hij wat rustiger. Goed zo. Oh, that's all. Goed zo, Mario. Oh, Sissy Map zit erbij. Dat is goed. Nou, kijk, jawel. 3, 1, 0, 7. 3, 1, 0, 7. En dat is een eentje. Nou, 6, 6, 5. Nou, dat komt gemaakt hier. Maar dat doe ik even in het beeld. Yes. Deze even aanpakken. Hallo? Dit is een mootje. Nou, kijk, en dan moeten we hier de haarworteltjes moeten eraan zitten. En die zitten eraan. Kijk, maar je haal er even bij je. Dan doen we de merrie. Daar is de haarworteltjes. Dit is Sally, die ken je vast nog wel. Ja, 9848. Check bij mijn paspoort. Ja. Even, en dan was deze die erbij hoorde. Ja, dat wil niet. Dat wil niet. Oké. Ik was gewoon net te laat met filmen. We kunnen ook niks in scène zetten, hè? Het is gewoon zoals het is. Ja. Zo. Nou, 7754. Yes. Dat is 7259. Check, check, check. Had je de film er wel bij? Ik ben steeds weer te laat. Ik heb iets hersenletsel of zo. Of zit hij er alleen? Ja, zo snel gaat dat, hoor. Ja. Ja. 9. Check, check, dubbel check.
klopt dat. Ja. Dat is mooi. Hey, Yvonne. Jacobien. Ik zou wel Oda. Oh. Zo bij de neus. Ja, heeft hem. Ja. Klaar. Zie. Goed zo bij de haven, hè, Wim. Zo. Heel wel. Nee. Ja. 5160. Yes. Ja, dat is hem. Klopt alweer. Wimmy. Ja. Nou, Ja. dat is ook wel eens een keer. Ja, precies. 5440. Ja, klopt ook alweer. Senna. Hebben we vernoemd naar Senna. Naar de hond. Oh, naar de hond. Ja. Deze Mary, hè? Ja. Die komt ergens uit Tekla van de Zonsgaten. Deze? Ja. Dan moet het wel een goed van wezen. Oh? Dan is hij straks zo door. Ja. Nee, dan moet het topper wezen. En wie is de fokker van Tekla van de Zonsgaten? Ja, dat was er ook weer. Ik weet het, het was een beroemde fokker volgens mij. Ja. Iets met Douwe Dijkman? Hier. Oh ja, verdomd, ja. Ja, dat was de oude Dijkman inderdaad. Ja. Even kijken. Dit jou ook nog even naar Johnny. Hallo? Johnny. Jelle. En Douwe. Nou is het correct, dan weet ik dat. Maar het Oda me correct verteld, ja. Ik weet al wel vergeten. Ik ben echt een katholiek. Dat is het wel. Ja. Oh. Douwe gaat achter die... Oh nee, achter die onderzoek zitten, maar.
Nou, het echt een dikke dag. Ja. Oh. Vroeger deed niemand zo. Maar dan bent u wel. Doet hij niet. Nee, net grappig. Was dat ik? Wat net. Oh. Mooie beelden ben dit. Je had niks. Wij hebben al. Het gloedje is wel leuk. Ja.